Ladies Night Intratuin, groot succes. Fred Weijers, nieuwe schouwburgdirecteur. Het is vandaag 15 november, dit is het PLMA-journaal. De trimtuin in Leunen maakt kans op de trofee Kern met Pit. Een half jaar geleden werd de trimtuin officieel in gebruik genomen. Een werkgroep uit de Dorpsraad heeft zich ingespannen om een terrein met buitensporttoestellen te realiseren. Tot en met 31 december kan er gestemd worden voor de prijs. Kern met Pit is een wedstrijd die jaarlijks wordt georganiseerd. Bewonersgroepen worden uitgedaagd om een idee voor de leefomgeving binnen een jaar te realiseren. Leunen hoopt de provinciale trofee en de geldprijs van €1000 in de wacht te slepen. Stemmen kan via de website. Was het vanwege de voetbalwedstrijd op tv of omdat er gratis drankjes waren en korting op kerstspullen? Wij probeerden te achterhalen waarom Ladies Night bij Intratuin meer dan 2000 bezoekers trok. Ladies Night bij Intratuin. Meer dan 2000 bezoekers. En toch kwamen ze niet voor de show van Venraayse Mannen. Meteen een wijntje bij binnenkomst? Ja, ideaal toch? Heerlijk voor te shoppen. Dat was de reden waarom u hier naartoe bent gekomen? Nieuwsgierigheid. Gewoon voor de gezelligheid. Een keer dames onder elkaar en gewoon lekker kletsen, kijken, ideeën opdoen. Dus echt niet voor het wijntje of het drinken? Het wijntje dat kreeg ik toen ik binnenkwam. Dat is wel lekker trouwens. Smaakt er meer. En ook dit smaakte naar meer. De show van Venraayse Mannen. Ja, we hebben dit jaar gekozen voor Venraayse Mannen met een bekend gezicht. En zij tonen dus intra-creaties, alles voor binnen en voor buiten. Iedere afdeling heeft een aantal onderwerpen aangeleverd en dat presenteren zij op een hele grappige manier. Zo werden tuingereedschappen, kamerplanten en nog veel meer op bijzondere en creatieve wijze aan de belangstellenden getoond. Met af en toe al een vleugje kerst erbij. Waarom zo'n Ladies Night nu juist in deze novembermaand? Ik denk dat op dit moment de creatieve en de inspirerende tijd aanbreekt. En dat mensen ook weer heel graag het huis in en om huis weer gezellig willen maken. Ja, mensen die willen toch weer het huiselijke effect opzoeken. En daar past dit thema prima bij. Het ging dus om meer dan alleen de spullen waar het tuincentrum om bekend staat. Het is een avond voor de Venraayse dames uit Venraay en omstreken, waar wij ons willen presenteren op een natuurlijk creatieve, inspirerende wijze. Want ons product loont zich daar ook prima voor. En dat doen wij samen met heel veel lokale ondernemers op het gebied van beauty, wellness, kunst, cultuur, culinair, ja, noem maar op. De lokale ondernemers stonden verspreid langs de route die het publiek in grote drommen volgde. En de rij buiten was bij tijd en wijle wel 100 meter. Nou, we hebben 3 binnenkomsttijden, dus de rij dat lijkt een rij, maar dat gaat erg snel, want we doen het voor het 4e jaar, dus we hebben inmiddels een behoorlijk goed draaiboek. En ja, laten we zeggen, de rij dat is alleen maar positief. Wachten duurde inderdaad niet lang. En als je dan ook nog op deze manier verwelkomd wordt, is het toch meteen feest? Zaterdagavond zijn we weer vrij, de hele avond voor jou en mij. Jammer alleen dat het feestje niet tot middernacht kon doorgaan. Dat ik bij jou blijf de hele nacht. Nieuwbouwwijk Brabander mist een centrum. Er zijn geen voorzieningen in de wijk. Vanaf de eeuwwisseling heeft het boerenlandschap plaatsgemaakt voor woningen. Er zijn nu circa 400 huizen gebouwd. De verwachting is dat de wijk in 2020 1800 inwoners zal hebben. De ruim 1200 bewoners van nu zijn voornamelijk gezinnen met opgroeiende kinderen. Toch is er in de wijk geen aanbod voor deze jonge doelgroep. Er is geen basisschool of peuterspeelzaal. Ook ontbreekt een wijkraad of bewonersoverleg. Wensen van de bewoners zijn onder andere meer groenvoorzieningen, een uitlaatstrook voor honden en meer ontmoetingsplekken. De grote belemmering is het ontbreken van een wijkcentrum. Door het gemis aan allerlei voorzieningen staat de gemeenschapszin in Brabander op een laag pitje.
Fred Weijers uit Deurne wordt de nieuwe directeur van Schouwburg Venray. Hij volgt Fons Bruins op, die vanaf oktober 2011 deze functie ad interim heeft ingevuld na het vertrek van Anne-Christine Liebrand. Weijers heeft al veel ervaring in het theatervak. Op dit moment is hij manager van de Ruchten in Zomeren en directeur bij Doc 6 Theater in Panningen. Weijers zelf denkt dat zijn onafhankelijke positie en passie voor het vak doorslaggevend zijn geweest voor het bestuur om hem aan te stellen als nieuwe directeur. Nou, ik denk dat ik iemand ben die zeg maar de partijen die een belangrijke rol spelen bij de Schouwburg, en dat zijn er nogal wat, dat ik daar mijn diensten goed aan kan leveren. Ik ben iemand die zeg maar, altijd heeft gezegd van als je dat werk wil doen, dan moet je onafhankelijk zijn. Boven die partijen staan en ook heel goed begrijpen wat die partijen belangrijk vinden. En ik denk dat ik daarom onder andere gekozen ben, maar dat niet alleen. Ik denk ook een stuk enthousiasme en dat ik heel duidelijk heb laten zien dat ik er heel veel zin in heb. Weijers begint per 1 januari 2013. De nieuwe directeur start in een moeilijke periode. Schouwburg Venray is financieel relatief gezond, maar net als alle andere cultuurinstellingen in Nederland bevindt ook de Venrayse Schouwburg zich in zwaar weer. Toch ziet Weijers deze moeilijke periode niet als een belemmering in zijn functie. Ja, dat beschouw ik gewoon echt als een uitdaging. Ik ben me er echt van bewust dat we in roerige tijden zitten, maar dan zie je ook iedereen bewegen. En dan is ook de wil het grootst om te veranderen. En ja, dat heb je nodig. Dus ik ben er klaar voor. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt. Er is kans op dichte mist. Vrijdag blijft het droog en er is 's ochtends nog kans op laaghangende bewolking en mist. Ook 's middags is het bewolkt, maar in de namiddag komen er opklaringen. Het wordt 's middags tijdens zonnige periode 6 graden. Zaterdag is het warmer met 12 graden. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.